There was one statement you made, and I think you said it in a certain context, but I think it's important that maybe you explain better, because you said, het tijd voor gratis geld is voorbij. Can you explain that a little better? Because if we look at the construct of the Netherlands, while you were mentioning that, I Googled, and I saw het Nederlandse begroting voor internationale hulp voor 2023 bedraagt 6,2 miljard euro. So it is not, I think, that the Netherlands does not give grants. I think I need some clarification on what you mean by het tijd voor gratis geld is voorbij. Or is it that it doesn't apply to the kingdom, but only to international help? Nee, ik ben blij dat je die vraag stelt. Ik heb dat natuurlijk gezegd in een context die heel algemeen is. Kijk, we hebben in een lange periode geleefd waarin de rente nagenoeg nul was. Waarin wij in moeilijke periodes, bijvoorbeeld de COVID-periodes, ondernemers en burgers met miljarden, en een onderdeel daarvan was de steun aan de landen en de eilanden in het Caribisch deel van het Koninkrijk, konden steunen. En dat was met rentepercentages van 5, 6, 7%, niet dat we die nu hebben, maar was dat veel ingewikkelder geweest. En zou onze schuldquote enorm zijn gestegen. En de gestegen rente, en daarmee ook de gestegen rente op de staatsschuld, die zo ongeveer een aparte begroting is, of aan het worden is, maakt dat ik in algemene termen zeg, daar waar wij in het recente verleden, gedurende een redelijk lange periode, risicoloos eigenlijk omvangrijke leningen konden aangaan, om financieringen te doen en investeringen te doen, die tijd is voorbij. Dat is iets wat elke politieke partij, of je nou regeringspartij bent of oppositiepartij bent, zich realiseert. Dat is de context.